fecha, tapa bon que ta dimi. Y mi por vida ni una mi mesta bini. Si vos miran a bombe trata bien de nan. Si vos ten un tante zona por ahí también de nan. Si vos miran a watchines también de nan. Chapi pari cucacho zona ya vos también de nan. Divisa un bache de conta también de nan. Si vos ten un dushi si matan también de nan. Si vos wanna walk on my long estate también de nan. Si vos miran a bombe trata también de nan. Oye, si alguien te dice que lo que también de nan. Si nan bisa bosak pase también de nan. Si vos miran a colo hinchan también de nan. Ya che comer 20 también de nan. Si vos miran a siente también de nan. Día diri con Cuba también de nan. Su miserita marupa un gawegi. Buonanotte, goedenavond. Mensen van The Shining Light, we zijn er weer met een programma weer en vanavond weer een... Nou, er zal vanavond weer een leuke programma worden, hoor. Zeker. Goedenavond iedereen die nu aan het kijken is. Fijn dat je er bent. En vanavond gaan wij weer een mooie avond van maken. Met onze gast. Ja, Talimara Adeline Boer. Nou, ik heb eigenlijk te kijken wat deze mevrouw doet. Mijn eerste vraag zo direct gaat zijn van, hoe krijg je voor elkaar om zoveel dingen te doen? En laatst zelf heeft ze nou meegedaan aan de dansmarathon. Ja, dat vond ik geweldig. Weet je, ze stond echt te swingen daarvoor. Ja. Maar, we hebben het gevolgd, het was gewoon top. Het is top, ik vond het een topprestatie hoe zij dat heeft gedaan. Ja. 18 uur is niet niks. Nee, zeker niet. En ook met haar knie die niet... Nee, we gaan zeker dus allemaal zo hebben. We gaan het over hebben en alles wat ze nog doet. Ja, hey, jullie merken dat we het in het Nederlands doen. We hebben het eigenlijk gekozen in het Nederlands te doen, niet omdat Talimara geen Papiamento kan spreken, maar omdat wij ook heel veel mensen hebben die ook Nederlands spreken en we gaan het een beetje... En soms kunnen we tussendoor wel Papiamento horen, want dat hoort er natuurlijk bij. Dus voor iedereen die nu aan het kijken is, share onze programma. Want Talimara gaat vanavond haar verhaal vertellen. Wie is Talimara eigenlijk? Hoe is het eigenlijk? Hoe was haar jeugd? Weet je, dingen die je misschien niet wist van haar. Vanavond ga je het weten. Want dit is de Shining Light. Ik ga niet te lang meer wachten. We gaan meteen naar Talimara toe. Even kijken. Talimara, goedenavond. Goedenavond. Goedenavond Talimara, welkom. Dank jullie wel dat ik bij jullie in het programma mag komen. Dus ik voel me vereerd, dat is eerlijk gezegd. Nou, voor ons is het helemaal een eer. Om te beginnen, hoe is het met je knie? Mijn knie, naar omstandigheden gaat hartstikke goed. Alleen ik heb geprobeerd afgelopen weekend te dansen, maar dat gaat toch niet. Toen dacht ik van even rust houden, want aankomend weekend ga ik wel dansen. Het is feesten, je hebt feesten. Ja, klopt. Ja, voor de mensen die niet weten waarom ik vraag voor de knie. Je hebt meegedaan aan het dansmarathon. Jullie hebben eigenlijk volgens mij een uur of 17 tot 18 uur gedanst. Bijna 19 uur gedanst. Bijna 19 uur en toen begaf je knie. Yes. Ja, ik begaf het niet, maar mijn knie wel. Ja. Want we hadden nog energie over. Mijn partner en ik waren echt nog steeds hartstikke energievol. Maar mijn knie besloot echt iets anders. Die was opeens uit de kom een beetje geschoten, nou weer terug. Maar die pijn was op een gegeven moment niet meer te houden. En toen had ik zoiets van, weet je, ik vind 19 uur, bijna 19 uur, 18 uur dan,
vind ik wel een mooie prestatie. Ja, is Dus, zo. dus heb ik gekozen om even toch op te geven. Terwijl dat totaal niet in mijn aard zit. Maar soms moet je dat echt doen. Ja, we zagen dat. We zagen zelf dat je best geëmotioneerd was op een gegeven moment. Oh, ja. Ja, Ik zag het. ja, ja. Ja. Ja, Je gaat daar toch naartoe met een bepaalde doel. En die doel exact. die geldt voor wat in de dingen Voor die mijn stichting. je stichting. Ja. Daar komen Ja. we zo weer op die stichting. Maar even voor de mensen die Talimara Adelina de Boer niet kennen. Of Boer, niet de Boer, Boer kennen. Boer, exact. Wie is Talimara eigenlijk? Wie is Talimara? Ja, ik denk dat ik verschillende fasen heb wel doorlopen. Maar ik denk van mezelf dat ik een heel veelzijdige persoon ben. Ik kan me in heel veel dingen vinden. Ik ben een persoon die heel veel van muziek houdt, van zingen houdt, dansen. En dat is iets wat ik heb meegekregen tijdens mijn opgroeien op Curaçao. Dat is muziek en dansen en gewoon, weet je, muziek heel veel. En dat is voor mij altijd een uitlaatklep geweest. Dat is muziek en dansen. Oké. En ik ben iemand met een groot hart. Ik doe heel veel en vooral in het helpen van mensen, kinderen, iedereen om me heen sta ik altijd klaar voor. Dat kunnen wij wel merken in Ja, heel veel wat je doet, Talimara. even over je jeugd. Je bent geboren op Curaçao. Yes. Waar kom je uit Curaçao? Welke buurt? Ik heb gewoond tot mijn 14 op Curaçao. En ik kom van de barrio Kwartje. En ook heel ironisch, Kwartje 25. Dat was ons adres op Curaçao. Dat is voor de mensen die het niet weten, dat is Pariba, zeg maar. Dat is het echt letterlijk midden. Sint-Joris, Koraalkwartier, Montaña, zit er ergens tussen. Ja, klopt. Ik dacht dat je jonger was toen je kwam, Talimara. Nee, ik was 14. We waren met z'n 5 die hier naartoe kwam, dus 5 kinderen en mijn moeder. Mijn vader kwam later, toen mijn moeder eindelijk een huis kreeg. Toen kwam mijn vader er ook over. Maar ik was 14 en mijn andere zussen waren 15 en 16. En mijn jongste broertje en zusje waren 7 en 6. Oké. Vertel even iets over jouw jeugd. Hoe op je opgroeien, wat voor type kind was Talimara? Als je mensen zou vragen, of je zussen of je broer vraagt, van wat voor kind was, wat voor zus, broer, of was de zus aan Talimara was, wat zouden ze zeggen? De leukabis. Hoofdpijn dan, vertaald. Ik was heel energiek. En ik ben ook iemand die nooit op mijn mond gevallen was. Dus ik had altijd mijn woord klaar. En je weet vroeger van, eigenlijk is het niet zo dat je geen mening had. Maar ik had altijd een weerwoord. Dus ik was ook degene die ook wel heel veel, dikjes kreeg. Omdat ik altijd iets te zeggen had. Ik had altijd een andere mening. Ik zag het altijd anders. Hoe het anders kon, waarom moet het zo en zus. En ik was iemand die, heel vrij in die zin. Want mijn moeder die deed heel veel voor de wijk en ook voor ons. Want mijn moeder was altijd ziek geweest. Vanaf haar 17e werd het dus ontdekt dat ze dus hartkwalen had. En dat zij dus niet lang te leven had. Dus mijn moeder, we zijn dus ook opgegroeid in een nederige familie, dus humilde. Dus we hadden het niet breed. Maar mijn moeder zorgde wel voor dat zij dus bijvoorbeeld een vakantieplan had opgericht. Dat wij in de vakantie wel de hele eiland zagen. Dus we deden van alles, maar niet alleen voor ons, maar voor de hele wijk. En daarnaast komt dus, ik heb denk ik vanaf mijn 4e met allerlei misverkiezingen gedaan tot mijn 17e. Alleen maar misverkiezingen heb ik aan meegedaan. Of het nou van sport was, of van Sehu was, van carnaval. Het maakt niet uit wat het was. Mijn moeder die zorgde ervoor dat ik meedeed. Want dat was haar passie. En dus dat hebben we heel veel gedaan. Dus ook heel veel muziek hebben we meegekregen. En we woonden in een huis samen met mijn oma, mijn tante, mijn oom en mijn moeder en mijn vader. En de kinderen, dus het gezinshuis, dat je met z'n allen daar woonde.
Dus zo zijn we opgegroeid. Want mijn moeder had 2 zussen, of een zus en een broer. En mijn oma. Maar mijn opa was wel vroegtijdig overleden. Dus zo zijn we opgegroeid met z'n allen in 1 huis. Ja. Ik zag zelf een foto van je. Volgens mij heb je zelf meegedaan met Miss. Ja. Dit was Miss Carnaval. Ja. En ik ben, voor degenen die het niet zien, van links naar rechts, de linker met dat blauwe en dat gele, zeg maar, dat bandera, dat vlaggenjurk. Ja. Met de hand in de zij, nummer 20, dat ben ik. Oké. Dus je hebt als jong meid heb je verschillende dingen meegedaan en je moeder heeft je altijd... Vanaf mijn 4e. Ja. Ja, maar mijn moeder was degene die ook de speeches maakte, ook de kostuums verzon. En mijn tante was de naaister, die ook de kleren maakte. Dus ja, mijn moeder had het echt ook. Mijn moeder kon echt geweldige speeches maken. Maar toevallig bij die verkiezing, carnaval, was mijn speech gemaakt door Irene van Grieken. Dat is ook wel bekend door vele mensen. Ja. Zeker. Klopt. En de speech heette Curaçao. En dat was echt een ode aan Curaçao. Ja, dat weet ik nog. Ja, Geweldig. lijkt alsof het... Hey, als je over je moeder hebt, we hebben ook hier een foto van je moeder. Yes. Wij zagen ook in de stichting Padilanti. Een stukje. Nee, dat zijn haal 2 dingen door elkaar. Stichting is Corazon Humilde. Oh en ja. het gezinshuis heet Padilanti. Oké, Ja. nee, Ja. Corazon beelden. Ja, kom Ja. dat je zoveel dingen doen. Nee, maar Corazon Humilde, ik vond het zo'n mooi verhaal. Omdat jij aangaf ook hoe je moeder met andere kinderen in de buurt. Je moeder had een groep Amistad, heeft die dingen Ja. opgebouwd er in de buurt. Vertel eens even iets over je moeder. Oké, ik ga proberen het droog te houden. Want mijn moeder is al 17 jaar overleden. Maar het voelt nog steeds als gisteren. Ja. Dus ik heb het heel vaak heel moeilijk mee als ik over haar moet praten. Mijn moeder was een bijzondere vrouw. Ze had ook een heel apart karakter. Anders dan de meeste Curaçaoënaars. Zij was een van de weinigen die dus gewoon ze was 20 of zo. En ze liep met blond haar. Want toen de tijd kon het echt niet op Curaçao. Want dan ben je Dominicana, weet ik veel. Maar zij deed het gewoon. Dus zij deed alles wat controversieel was. Dus dat was mijn moeder en ik ben precies zo. Mijn moeder die had de Grupo Amistad. Dat was de vakantieplan. Die mijn moeder dus georganiseerd heeft. Zodat iedereen in de buurt iets kon doen in de vakantie. En dat was voor ons, maar vooral ook voor de groep. Want we hadden heel veel... De meeste mensen om ons heen was nederig. Die waren dus echt nederig opgegroeid. Niemand had meer dan de ander. Iedereen had in principe hetzelfde niveau. Qua inkomsten, huizen en dergelijke. En dat heeft mijn moeder gedaan. En daarna had ze van oké, ze wil ook dat we gaan sporten. Heeft ze ook de Amity Angels opgezet. Dat is een softbalclub. En vandaar toen, van mijn 7e, ben ik dus ook aan softbal geraken. Ben ik dus gaan softballen. Heb ik gedaan tot 4 jaar terug nog. En zo heeft mijn moeder dus als Curaçao. En dat was heel moeilijk. Ze had het echt heel moeilijk. Maar ze was altijd ziek geweest. En mijn tante, dat is dus de oudste zus van mijn moeder. Mijn moeder was de jongste. Die komt te overlijden op haar 34ste. En ze liet 2 kinderen achter. En dat is echt een bizar verhaal. Maar dus was mijn tante overleden. Daarnaast kort daarna overleed mijn oom. Kort daarna overleed mijn oma. En toen stond mijn moeder alleen voor met 5 kinderen. En mijn vader dan alleen met 5 kinderen. Hartstikke ziek, want ze kwam net terug van Amerika. Van de hartoperatie, die net goed ging. En toen hebben we haar gezegd van luister, je moet naar Nederland voor behandeling. Want anders red je het niet hier op Curaçao. Maar ze wouden alleen mijn moeder sturen en wij niet. Dus mijn moeder heeft gezegd, ik ga niet. Dan ga ik dood, hier op Curaçao, met mijn 5 kinderen. Want als ik kom te overlijden, gaat niemand mijn 5 kinderen nemen. Ze gaan ons uit elkaar halen. En dat wou ze niet. Dus ze bleef vechten. En denk ik zeker na 2 jaar tijd. Toen kregen we, op een maandag kreeg mijn moeder bericht van de regering van oké, je mag je kinderen meenemen.
Maar jullie moeten woensdag vliegen. Dus dat was echt verschrikkelijk. Mijn wereld zakte echt onder mijn voeten vandaan. Want ja, je was net in je puberteit. Alles had je in principe daar. En opeens moet je weg naar een land, iets wat je niet eens kent. In principe ook niks of weinig van gehoord hebt. Maar mijn moeder heeft wel volgehouden. Ze gaat met ons 5, anders gaat ze niet. En dan begint weer een andere weg hier in Nederland. Kom je aan met z'n 6 en dan moet je bij mensen gaan wonen. Ja. Dus daar kreeg je weer dat je dus steeds ging verhuizen. Omdat ja, wie neemt jou voor langere tijd 6 mensen in hun huis? Dus we hebben, maar gelukkig toen de tijd, mijn moeder heeft wel, we waren in mei aangekomen, 92. En oktober had mijn moeder wel haar eigen huis. Oh, dat is wel- En dat was echt een opluchting. Want ze was ziekenhuis 1, ziekenhuis uit. Want ze moest voor behandeling, want ze was hartstikke ziek. Dus we hadden echt wel wat meegemaakt. En alsnog in die tijd, zodra ze de huis kreeg, was het echt elk weekend waren mensen over de vloer. Mensen die ook geen woning meer hadden, familieleden die geen woning meer hadden. Haar nam mijn moeder gewoon in huis, terwijl ze zelf al 5 kinderen had. En de man nam ze mensen in huis. Ze nam de buurkinderen in huis die opeens op straat stonden. 2 neefjes uit Curaçao neemt ze weer in huis. En daarna een tante, een neef. Ze nam iedereen in huis, want ze hielp iedereen. En ik ging toen op mijn 18e, was ik eigenlijk helemaal zat. En toen ging ik op mijn 18e op mezelf wonen. Want ik vond dat mijn moeder te veel deed. En dat er te weinig aan haar gedacht werd. En ik vond het ook niet meer leuk, want het was niet meer ons huis. Ja. Uiteindelijk, zoveel jaren later, doe ik precies hetzelfde. Ja. Als mijn moeder toen de tijd. Want mijn moeder was iemand met een heel groot hart. En ik denk, zij heeft ons zo opgevoed dat we moeten geven. En maakt niet uit. Mijn moeder had 10 gulden over, gaf ze het. En dan heb ze toen de tijd sms'en ons van Dakalita of Naya, Sisi, dus zo noemden ze ons, Cora of Dotjering, we zijn met z'n 5, van heb je 10 gulden voor mama? Terwijl ze net haar laatste 10 euro gewoon weggaf. Want ze wist, ze kon altijd op ons bouwen. Maar het was echt, dat was echt een vrouw uit miljoenen. Echt, ik kan niet blijven, ik kan niet anders. En wat ik het mooiste vind is dat haar grootste wens was dat als zij komt te overlijden, wat ze wist dat ze te vroeg zou komen te overlijden, dat wij 5 boven de 18 waren. Want dan komt het goed. Want ze heeft al de energie wat ze over had, heeft ze ingestopt dat wij 5 één zijn. Zodat ze zeker wist, als ze komt te overlijden, dat wij bij elkaar zouden blijven. En dan komen we niks tekort, want met z'n 5 sta je sterk. En dat is tot bij de dag van vandaag, wat ik ook mag doen of wat dan ook, heb ik mijn 4 andere broers en zussen, die altijd in dik en dun achter elkaar staan. We zijn er altijd voor elkaar. En daar heeft mijn moeder alles voor gedaan. En ze komt te overlijden toen ze 49 was. Dat is dus 17 jaar geleden. Wauw. Wat een verhaal, Talimara. Ja. Als ik dit hoor en ik hoor ook wat je nou zegt, van op een gegeven moment was het voor jou te veel. Maar ook hoor ik dat je op moest groeien met een moeder die ziek was, die ziek is. Ja. Ik kan me voorstellen dat het best moeilijk is als kind, als je weet dat je moeder ziek is en niet weet van, oké, misschien is mama morgen er niet. Of, ik kan me voorstellen dat er best een moeilijke tijd is. En de reden het is niet omdat ik jou wil laten huilen, maar de reden dat ik dit fijn vind dat je het vertelt, is omdat je soms niet stilstaat in welke omstandigheden bepaalde kinderen moeten opgroeien. Ja, en klopt. Hoe moeilijk het ook voor jou zou zijn geweest om met die angsten op te groeien, Talimara. Het is een angst vanaf ik me kan herinneren, dat ik kan denken, dat ik, als ik wakker word, en mijn moeder slaapt nog, leg ik mijn oor op haar borst om te kijken of zij nog ademt. En dat was iets wat ik elke dag deed. Elke dag, elke avond word ik 's avonds wakker, midden in de nacht wakker. En ze had, nadat ze in Amerika is geweest, had ze een neppe hartklep.
Ja. van metaal. Dus je Ja. hoort het klikken. Je hoort het klikken. Mhm. Dus het werd makkelijker. Want ik hoefde niet echt heel dichtbij te gaan. Ik hoef alleen maar even dichter bij haar te komen om het te horen klikken. Dat ik weet, oké, ze leeft. Ja. En eenmaal op jezelf, ga je op jezelf wonen. Zij was de eerste en de laatste. De eerste die ik sprak en de laatste die ik ook sprak. En toen ze komt overlijden, was zij ook daadwerkelijk de laatste persoon die ik sprak. En dat was nog geen uur daarvoor. Wauw. Ja. Je vertelt net van de band die jullie hebben als zussen en een broer. Hoe je moeder voor gezorgd heeft om jullie bij elkaar te houden. En dat daardoor het een sterke band heeft gehouden. Dus ik was ook benieuwd of... ik ben ook benieuwd wat een van je zussen zou zeggen. Zou denken. Zou zeggen van oké, wie is Talimara? Even kijken. Wie heb ik daar? Oké, goed zo. En je zegt niks, hè? Hi Sandra, Hi, goedenavond. Kunnen jullie me horen? Ja, tuurlijk. Oké, Ja. super. Goedenavond. Goedenavond. Bedankt. Welkom. Welkom om te komen. Dankjewel. Vanavond is Talimara's avond. Ja. Dus ik was je uitgenodigd om jou te vragen, wat is dat voor zus? En natuurlijk vertelt ze nu een best moeilijke stuk van wat jullie allemaal meegemaakt hebben. Je bent de jongste zus, hè? Ja, klopt. Oké, nou. Wie is dat Talimara? Wat is dat voor zus? Dat is de zus die ik in de midden van de nacht kan bellen. En die klaar staat om alles te doen. Wanneer, hoe laat, ja. Het maakt niet uit. Ze is er altijd. Altijd. Wanneer ik of mijn kind het nodig hebben. Dat is mooi. Ja, zij vertelde net het verhaal van hoe belangrijk het voor je moeder was om met elkaar te blijven. En wanneer je dit hoort en jullie dan uiteindelijk ook zo'n band met elkaar hebben. Wat is dat voor jou? Wat is voor jou dan uiteindelijk als je dit hoort? Van dat je zegt van wauw, dit hebben wij wel mogen bouwen met elkaar als broers en zussen. Dan ben ik trots. Trots op mijn moeder dat ze zulke sterke kinderen heeft grootgebracht. En trots op ons dat wij, we zijn zussen dus en broertjes en we hebben wel eens onze momenten, maar er komt niks ertussen. Nee. Er komt niks tussen ons. Ruzies niet, mensen niet, niks niet. Dus, De relaties niet. wat Ook hè? niet. En de relaties ook niet, gewoon helemaal niks tussen. Er komt niks ertussen. Mijn zussen zullen altijd... Nee, niemand zou dat ooit tussen kunnen. En dat is ook wat we hebben meegekregen. En dat is ook wat wij zullen blijven doen. Ondanks whatever er gaat gebeuren. Ja. En weet je, ik vind jouw naam heel mooi en heel moeilijk. Sithendra. Sithendra. Ja. Toen ik jou sprak, want ik zei van, Sithendra, kan jij iets vertellen over Talimara? Want jullie zijn al heel lang dat jullie zonder jullie moeder zijn, maar jullie doen heel veel samen en Talimara is met heel veel dingen bezig. Maar jullie doen ook heel veel in die stukje ook samen. De stichting die jullie hebben opgericht. Kan jij ook wat vertellen over dat stukje? Een stukje stichting, ja. Ja, dat jullie dan samen doet. Nee, het is niet alleen een stichting. We doen letterlijk alles samen. Oké. Ja, soms hebben we even een time-out nodig omdat we elkaar te vaak zien. Maar we doen alles samen en ondersteunen elkaar ook in alles wat... Ja, we ondersteunen elkaar in alles wat we doen. En dat is buiten de stichting om. In het privé, in een stichting, in werk. Als ik even... Mijn zoontje kan niet naar de opvang. En ondanks Talimara het heel erg druk heeft, doet zij dat toch opvangen. 4 dagen per week. Ik bedoel, wie doet dat nou, weet je? Dat doet ze wel dus voor mij, zodat ik het niet moeilijker heb en dat ik toch naar mijn werk kan. Ja.
Dus dat soort... ja, en met de stichting, ja, we zijn met z'n 5 natuurlijk. Dus we doen ook altijd alles samen. We spreken ook alles met elkaar. We zijn het soms niet eens met elkaar, maar we kunnen altijd toch wel op een common ground komen. Ja. Zodat we toch verder kunnen bouwen wat we moeten bouwen. Wauw, fijn. Ja. Fijn even dat je even dit kon vertellen. Ja, zeker. Geen probleem. Kijk, vooral kijk, ons programma heet de Shiny Light. En we vinden het belangrijk om dat persoon die bij ons als gast is, duidelijk laten weten dat wij haar gezien hebben, of hem gezien hebben, en dat we haar waarderen. En Ja. ik vind, als ik bijvoorbeeld al die verhalen hier en daar hoort, wat Talimara voor mensen betekent, dan heeft ze het zeker verdiend om vanavond in een zonnetje gezet te worden. Ja, zeker weten. Geen twijfel aan. Ja, hey, dankjewel. Ja, jullie ook bedankt. Brenda. En ja, natuurlijk, vorig heb ik gezien dat je vriendin bent van Joanne. Ja, klopt. Ja, dus Ja. het is van, oh, die Ja, kent Joanne. Joanne. Wij kennen Joanne. Ja, ook. dat is mijn oude collega en vriendin. En ja, Oké. Ja, dat is een schat van een mens die wij absoluut. Nou, hey, dankjewel dat je even Is wou goed. komen en we spreken wel. Ja, is goed. Ik ga verder kijken. Doeg. Doei. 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 Nou, dat was Het was een kleine een verrassing, kleine verrassing voor Talimara. jou. Ja. Het is af en toe belangrijk te weten wat je betekent voor anderen, Talimara. Je doet veel in de hoofd. Ja. Dus, maar oké, je was net aan het vertellen. We gaan verder met onze interview. Ja. Ik zag ook nog even kijken, ik had nog een fotootje van jou. Wat gaan we dus in? Ik had nog een fotootje van jou en jouw moeder. En En mijn eerste kind, mijn eerste Ja. zoon. Ja. Oudste zoon. Ja. oudste zoontje. Ja, En daar was ik in verwachting van mijn tweede kind. oké. Hoeveel kinderen heb Ja. Ik heb biologisch 4 en in het algemeen een stuk of 13. je? Oké. Maar biologisch heb ik er 4. Ja. Ik had nog een foto ook wat ik heel mooi vond. Is dat moment, volgens mij is het moment dat jullie... Oh, ja. We waren daar op Hatto bij airport. Dat is het moment dat wij dus wachten om aan boord te gaan, om naar Nederland te komen, om te emigreren. Ja. En mijn oudste zus kan je net niet zien, want daar zit mijn broertje, die zit op de schoot van mijn oudste zus. Ja, Ja. ja, Ja. klopt. Ja. En ik ben de rechter. Oh my god. Ja. Kijk, schatten. Kijk die ogen. Ja, maar Nee. je kon zien toen ik die foto zag, ik dacht bij mezelf, je kon zien dat die kinderen die zaten zo van, weet je van, we willen wel, maar we willen niet. Nee. De 2 die lachten waren de 2 jongsten, want die hadden geen besef van wat er ging Nee. gebeuren. Nee. En mijn zus die zit naast me en ik, die hadden echt zoiets van, Ja. weet je, we Jullie moeten twee wel, had ik ook gezien. maar, we vonden het absoluut niet leuk. Ja. Absoluut niet. Maar hoe heb je jezelf dan toen jullie nu in Nederland aangekomen waren, Talimara? In dat eerste stukje zijn we al geweest. Maar kon je dan wel wennen aan Nee. Nederland? Nee, absoluut niet. Want wie gaat als eerste voor het eerst naar Nederland en je komt terecht in Kerkrade? Oh, Dat is oké. exact. Ja. Dus het was echt 10 keer niks. En ik had een jaar lang huilbuien. Nou ja, een jaar lang, het was 2 maanden hoor. Maar een jaar lang had ik al weeën. Weeën, ja. Had ik heimwee. Weeën had ik ook bijna een jaar bij elkaar. Heimwee. Maar ik heb al 2-3 maanden lang gehuild, want ik kon gewoon niet wennen. Want je komt daar zo. En het was echt toen de tijd dat we aankwamen, dat ze ons letterlijk gingen aanraken. Hè? Dan gaan ze je echt aanraken, je haar aanvoelen. Ja. Het was iets, want er was bijna geen donkere mensen daar zo. Er lopen geen zwarte mensen daar. Ja. Dus het was gewoon zo bizar. Maar we hebben in 2 maanden tijd, hebben we wel de hele wijk omgezet. Dat iedereen, echt waar, de buren pakten de stoel. Die kwam bij mijn tante de woning zetten. We hadden een grasveld tegenover. We zetten de radio met Curaçaose muziek. En mijn zus en ik gingen iedereen leren softballen. En dat is iets, het was net in de zomer, dus mei na de zomer.
Dus dat was echt een happening. In de zomer waren wij gewoon de Antillianen, maar wel in de goede zin. Ja, met de goede Ja. ambiente. Ja, en toen zijn we naar Lelystad verhuisd. En toen begon mijn puberale gedrag, laat me het zo zeggen. En toen ging het even niet goed. Ja, Ging het even niet goed met mij. Je komt terecht, in principe komen we terecht in Limburg, waar je totaal geen zwarte mensen ziet. klopt. En dan daarna gingen we naar Lelystad. Het was toen Voorstraat. Dat was de ghetto van Lelystad. Alleen maar Antillianen. En ik was toen de tijd, ik denk dat ik had geen zin om te leren, geen zin om naar school te gaan. En ik wist ergens dat ik best wel leuk uitzag. En dat ik die aandacht kreeg. Maar ja, ik kreeg wel de aandacht van de verkeerde jongens. Ja, Dus het was een periode dat ik, een beetje, waardoor ik mijn middelbare school ook niet heb afgemaakt. ja, Omdat ik was daar niet mee bezig. Ik zou voor het tweede jaar in de tweede klas blijven zitten van de MAVO. Terwijl ik van de HAVO afkwam. ja, Dus het was een poosje dat mijn moeder echt, mijn ouders zoiets hadden van, oké. Maar ja, ik zeg mijn moeder, waarom? Want het doet hoe het is op Curaçao dan, ik misschien nog steeds. Ja, mijn vader was niet de opvoeder. Dat was mijn moeder. Dus mijn vader ziet alles, maar mijn vader sprak mijn moeder aan en mijn moeder moet ons aanspreken. Dus ik was er hoofdpijn, omdat ik dingen deed die niet mochten, laat me het zo zeggen. En ook al achteraf gezien waren ze niet hele erge dingen, maar toen wel. Want ja, liegen, bedriegen, wegblijven, spijbelen, wat je kon bedenken, deed ik. Ja. En toen had ik zoiets van, heb ik mijn MAVO niet afgemaakt. Ik zei tegen mijn moeder, ik ga naar de mbo. Dus ik ging naar de mbo zonder diploma. Dus ik moest gewoon bij niveau 0 beginnen. ja, En eenmaal daar zo, en toen had ik dus niveau 1 gedaan en toen niveau 2. En toen pas was het van, ik denk van toen pas was voor het eerst dat ik letterlijk doorhad van, ik kan leren. Want ik had, toen ik opgroeide, had ik altijd het gevoel dat ik niet zo goed kon leren. Maar het was omdat ik mijn prioriteiten anders stelde. ja, En je weet hoe de mensen op Curaçao zijn, nog steeds eigenlijk. Als de ene uitblinkt in iets, ik was de danseres. En de liedverkiezing, maar qua leren waren mijn andere zussen en ik niet. Dus je wordt ook een beetje buitengesloten als we het over leren hebben, van wie is slim. Dan word ik niet genoemd. Ja. Van mijn andere zussen wel. Wie kan het beste dansen? Wie kan het beste voor de misverkiezen? Ja, Talimara. Maar ja, daar had ik niks aan. ja, Dus je gaat ook een beetje met je uiterlijk een beetje dan doen wat dan mensen ook van je verwachten, denk ik, achteraf gezien. ja, Maar met mijn 16e, toen was ik dus 14. En mijn 16e ging ik dus de mbo niveau 2 doen. En ik was geslaagd met, ik denk wel 16e, 2 negens. Het was niveau 2. Maar ik had zoiets van, hallo, ik kan het. En vanaf daar eigenlijk ging de lichtje weer branden, waardoor ik weer beter mijn best ben gaan doen. ja, Maar alsnog voelde ik me altijd een beetje de buitenbeentje. Want ik ben wel anders dan mijn zussen. Nog steeds. Nog steeds ben ik anders dan mijn zussen. Dus de dingen wat ik doe, wat ik leuk vind, of hoe ik me uit, is toch anders. Maar nu heb ik een plek kunnen geven, want mijn zussen leren me kennen. Ik leer mezelf kennen. Want ik denk tussen mijn 18e en mijn 21ste heb ik totaal bijna geen contact gehad met mijn zussen. Oké. Want toen ging ik op mezelf wonen. En toen was het ook voor mij gedaan. Van oké, ik heb mijn moeder en mijn vader nodig, jullie niet. Dus heb ik ze ook een beetje uit mijn leven gezet, zo'n beetje. Ja. Ja. En toen was ik op zoek naar mezelf. Zonder te weten. En dacht dat is volwassen zijn. Je eigen keuzes maken. Dus ik ga niet met je om. Ik was ook heel bitter. Ik was heel bitter. Ik was heel boos. Ik was heel negatief.
En ik Ja. wist dat ben ik niet, maar ik kon het niet plaatsen. Geen flauw idee hoe, wat, wanneer. Dus ja, dat was een beetje mijn jeugd, tot mijn 21ste. En ik kreeg met mijn 18 op mezelf wonen. Leerde ik mijn ex-partner kennen. En toen ja, kreeg ik mijn eerste kind. Maar ik wist wel vanaf dat moment dat ik... want het klinkt heel raar. Ik wist, ik wil een kind. En waarom ik een kind wou, is omdat ik me altijd alleen voelde. Terwijl ons huis altijd supervol was. Ja. Maar ik voelde me altijd alleen. En ik heb gezegd tegen mijn moeder, ik krijg een kind. En mijn moeder die ging van allemaal 16 en zeggen, dat kan Lita niet doen, dat kan Lita niet doen. En ik zei tegen mijn moeder, zolang ik niks doe, kan ik ook niet zwanger raken. Dus daar hoef je niet druk om te maken. En toen heb ik dus op mijn 20ste had ik zoiets van, ja, ik kan met of zonder partner, kan ik voor mijn kind zorgen. Ik ging naar school, ik werkte, ik kon de opvang betalen. Dus ik had geen man nodig. En het was echt zo. Ik heb mijn kind gekregen en toen had ik echt zo, ik heb een man niet nodig. Dus heb ik die ook eruit gezet. Want er was geen toegevoegde waarde. Voor mij niet en voor mijn kind ook niet. Wow. Dus, en daarna leerde ik mijn man kennen. Maar dat was een moment dat ik een knop heb omgedraaid van hoe mijn leven ging, dat negatieve, de mensen die ik om me heen had. Dat was niet de weg die ik wou bewandelen. Want ik wil veel meer uit het leven halen. En dat kwam gewoon niet. Het was alleen maar feesten, feesten, feesten. Maar dat was een manier om mijn verdriet, maar ja, dat ik niet blij was met mezelf te bedrukken. Ik weet het niet. Ja. Dus er was feesten, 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 met verkeerde mensen omgaan. En toen heb ik mijn moeder gezegd, ik was 23, ik zei tegen ma, dit is het. Mijn kind gaat voor. Ik heb letterlijk 10 punten op een papier geschreven en ik zei van, de man die nu in mijn leven komt, die moet minimaal een 8 van de 10 hebben. Want in de slechtere tijden scoort hij een 6, maar geen onvoldoende. En als ik dat niet krijg, doe ik het niet voor minder, want ik ben veel meer waard en mijn kind al helemaal. Ja. En zonder te weten kwam ik mijn man tegen. Wauw, Ja. wauw, wauw. We Ja. zullen het zo direct over dit stukje maan ook hebben. Ja. Maar ik vind het mooi dat je dit vertelt. Je vertelt het wel heel snel, maar er zijn natuurlijk heel veel dingen gebeurd in al die maanden, al die dagen, al die weken. Ja. Heb je dan uiteindelijk hulp voor gekregen? Want wanneer je dit vertelt, van dat je niet je wou niks meer hebben met je zussen, maar ook je vond jijzelf niet goed genoeg. Heb je dat zelf hulp gekregen? Nee. Heb ik allemaal zelf gedaan op het moment dat ik dacht van, dit ben ik niet. Ik ben niet gelukkig. En ik dacht van, ik ben 21, 22 en ik heb nog een hele leven voor me. Dus wat wil ik? En wat mij dus denk ik gered heeft, is ook de keuze die ik toen heb gemaakt om een kind te nemen. Ja. Want ik ging denken van, hé, mijn kind verdient het allerbeste. Ja. Dus hoe kan ik ervoor zorgen dat mijn kind het allerbeste krijgt? En toen kon ik dus al het negatieve, het verdriet, maar dat was mijn proces. Heb ik zelf gedaan. Ik heb heel veel geschreven. Ik bleef maar schrijven, al mijn gevoelens, want ik kon het met niemand delen. Dus ik heb heel veel geschreven, gehuild. En dat heb ik nog steeds. Als ik het moeilijk heb, ga ik onder de douche zitten, op een bankje. En dan laat ik allemaal stromen. En dan kan ik weer tegenaan. Maar dan maak ik wel mijn plannen ook, terwijl ik onder de douche zit. Wauw. Ja. Ja. Je kan zeggen dan uiteindelijk dat je dan door datgene wat je zelf meegemaakt hebt en zelf dat je gewoon voor jezelf eigenlijk bent gaan knokken van, dat wil ik niet, heb je je eigen leren kennen op een manier dat je niet eens wist dat dat in je zat. Nee. Maar is het daardoor ook dat je op een gegeven moment zoiets hebt van, oké, wat ik zelf meegemaakt heb, wil ik ook met anderen delen? Want ik kan me voorstellen dat vriendinnen, mensen die op dat moment jou konden, op een gegeven moment ook zagen van, hé, wacht even, wat doet ze nu? Ze gaat in één keer... Ja, nee, want diegenen die ik toen de tijd mee omging, waren geen vrienden. Oké. Er waren geen vrienden, dus die heb ik ook niet meer om me heen. En degene die ik echt bevriend was, dat waren mijn zussen. Dus die zijn weer terug. En ik had niet echte vrienden, want die vrienden die ik toen had, die heb ik nu niet meer. Dus dat waren dus ook geen vrienden, dat waren gewoon een uitvlucht.
Door degene die op dat moment in mijn leven paste. In het leven die ik toen leidde. Ja, met die manier van leven die je toen had. Ja, precies. Ja. Precies. En gelukkig, ja, ik weet van mezelf hoe blij ik was als kind. Ook al had ik heel veel verdriet om mijn moeder, want dat is één ding die me nooit heeft losgelaten. Dat ik elke dag bang was dat mijn moeder er niet meer was. Ja. Dus een angst die ik echt letterlijk van ik kan denken, heb ik dat beeld voor me. Ik zie me nog steeds op Curaçao in ons huisje, hoe ik naar mijn moeder toe ging om te kijken of ze nog leefde. Omdat dat was altijd een angst geweest. Dus heb ik dus wel, ja, toch een plek kunnen geven. En uiteindelijk, ja, is het, weet je, dat is het ook. Ik weet wie ik ben. Dat is dat blijheid. Ja. Blijheid en het is gezelligheid en het is gewoon over de ander klaarstaan. Want weet je hoe, het geeft je, ja, hoe moet ik, ja, voldoening. Iedereen zegt geef voldoening, maar ik denk zo simpel. Als iemand me wat vraagt, het kost me echt letterlijk niks, hè. En ik weet heel veel, want ik zorg ervoor dat ik heel, ja, ook al zeg ik het zelf wel, heel erg algemeen ontwikkeld ben. Dus als je me vraagt over welke maakt dat wat je me vraagt, ik weet het. En als ik het niet weet, ik weet wel hoe het uit te zoeken. En ik doe het. Dus als ik iemand wat beloof, ik doe het, no matter what. En die tijd kan je maken. Als je echt voor iemand wil zijn, kan je niet zeggen je hebt geen tijd. Want je hebt echt 24 uur, hè. En in die 24 uur slaap je misschien 6, 7. En je hebt echt wel een tijd dat je niks te doen hebt op je app, op Facebook. Dat je serie kijkt, dat je even uitgaat. Dus dat zijn tijden die je echt kan gebruiken om een ander te helpen. Ja. En dat is wat ik doe, want je hebt tijd zat, Ja. vind ik zelf. Voordat ik verder ga naar je ondernemingen, wil ik dan toch even een stuk iets vragen. Op een gegeven moment was je zelf moeder geworden. Nu heb je zelf die angst gehad dat je moeder uiteindelijk misschien niet meer zou zijn. Had je die angst ook voor je kinderen? Hoe was dat om in één keer zelf moeder te worden? Dat was het beste wat ik ooit heb gedaan. En vandaar dat ik ook 4 heb. En dan ook heel veel anderen die het zelf niet heb gekregen. Maar je moet zeggen, ik kamp zelf nog steeds met heel veel angsten. En een van die angsten is inderdaad dat ik mijn kinderen, dat ik kom te overlijden en mijn kinderen achterlaat. Dat is ook een van de redenen dat mijn man en ik nog steeds geen honeymoon hebben gehad. Want ik vertikte het dat we met z'n tweeën op reis gaan en de kinderen achterlaten. Want mocht er wat gebeuren, zijn ze ons tweeën in 1 keer kwijt. En dan zeggen ze, ja, maar je kan er buiten auto-ongeluk krijgen. Klopt. Maar dat heb ik zelf niet veroorzaakt. Maar als ik dat bewust op vakantie ga, dat is een bewuste keus. En die keus wil ik niet maken. Dat mijn man en ik op vakantie gaan samen. En we komen allebei te overlijden en mijn kinderen achterlaten. Ook al weet ik dat mijn zussen hun sowieso nooit uit elkaar zal halen. Maar ik wil het niet. Ik ben er als de dood. dat mijn man en ik allebei wegvallen. En dan onze kinderen alleen blijven. Ja, wauw. Dus we gaan nergens verder dan Nederland. We gaan doen heel veel samen, mijn man en ik. Maar we gaan niet ver weg buiten Nederland zonder onze kinderen. Even kijken, ik had ook een fotootje volgens mij van jouw lieve man ook tussen. Ja, nou dat is onze gezinshuis. Ik zie dat ik een van die kinderen niet heb afgeschermd. Maar ja, hij is al 18, dus dat mag. Dat is rechts, boven de tweede, van rechts naar links. Ja. Die is ook een van onze gezinshuiskinderen. Ja. Dus daar zie je onze 4 kinderen en de andere 4, dus in totaal 8. Wauw. Ja. Wat mooi. Nou, je had het net ook al over een gezinshuis. En er zijn nog meer ondernemingen. Nou ga ik eerst naar een stukje gezinshuis. Wanneer kwamen jullie bij het idee van, we hebben 4 kinderen, maar ja, er kunnen meer bij. Laten we een gezinshuis beginnen. Oké, het kwam, want we hebben in 2005 heb ik ontslag genomen bij de justitie. En toen ben ik begonnen als gastouder. Ja. En gaandeweg heb ik gezien van, hey, de gastouderbureaus,
die verdienen meer dan ik die het werk echt daadwerkelijk doe. Dus heb ik een research gedaan en in 2007 heb ik mijn eigen gastouderbureau geopend. Die dus voor de gastouders zijn. En de bureau krijgt wel betaald, maar de meerderheid van het geld gaat naar de gastouders. En daar sta je nog steeds voor, want de gastouders, om op iemand anders kind te letten, dat is niet te betalen. Als je je werk goed doet, is dat gewoon niet te betalen. En daarna kregen we te veel aanvragen voor de kinderen op te vangen. Toen heb ik een eigen opvang gestart. Het is vanaf 2010. 2013, ik ben bevallen van mijn 4e kind in 2012. 2013 november voelde ik me... Kijk, ik vind zoals ik mentaal, zolang het maar psychisch goed gaat met mij, maakt niet uit lichamelijk wat ik voel, ik zorg ervoor dat het gaat. Maar in november 2013 brak ik, dat ik mentaal, dat ik zoiets had, mijn dochter wordt bijna 2, in januari de jaar erop, maar ik ken mijn dochter niet. Omdat ik ga om 5:30 's ochtends mijn deur uit en ik ben er weer 9 uur 's avonds thuis. En toen zei ik tegen mijn man, pa, ik stop ermee. Ik geef die ouders 3 maanden de tijd om een andere opvang te zoeken, maar ik stop ermee. Toen dacht ik van, oké, maar ik wil meer doen dan alleen maar een opvang. Ik wil meer gaan betekenen en dan ben ik ook meer gaan specialiseren in het opvoeden zelf. En toen ben ik opvoedouder geworden via Bascule. Dat is van de AMC ziekenhuis. En dan kregen we kinderen tussen de 3 en de 7 jaar bij ons. En dan moeten we hun, achteraf, we moeten zeggen, mijn brain, hoe zeg je dat, helemaal overnieuw gaan indelen, zoals een robot. Ja. Zodat ze geplaatst kunnen worden bij een pleeggezin. En na 9 maanden wordt het kind gewoon weggehaald. En dat deed zo'n pijn, omdat het kind was niet klaar. Want het kind heeft 6 maanden lang tegen ons gevochten. Die 3 maanden had hij een aangepast gedrag. Dat is wat wij dat kind aanleren. En daarna moet hij dat ook eigen gaan maken. Ja. Maar die tijd heeft hij niet gehad. Toen dacht ik, weet je, ik wil dit wel blijven doen. Maar niet zo. Toen ben ik verder gaan zoeken en toen kwamen we bij het gezinshuis. En daar hebben we de tijd die wij nodig hebben. Om het kind op een rit te brengen. En niet van, ze betalen ons 9 maanden lang. Bekijk het maar hoe het is. Nee, we hebben de tijd. Dus heeft een kind een jaar nodig, is het een jaar. Heeft hij 5 jaar nodig, hebben we 5 jaar de tijd om aan die jongeren te werken, dat het goed komt met het kind. Dus dat hebben we daar vanaf 2013 gedaan, tot en met vandaag doen we dat. En mijn man en ik, heb er ook bijna niks over verteld, maar vanaf 2000, ik heb een man leren kennen in de gevangenis, als medewerker wel, hè. Hij was mijn collega. En we werken vanaf 2008, werken we 24/7 samen. We doen alles samen. En dat is de reden ook, een van de belangrijkste redenen waarom ik zoveel kan doen. Ja. Is omdat hij altijd achter me staat. Als ik iets moet doen, is hij er. Als hij wat moet doen, ben ik er. Dus we doen alles samen en hij helpt me met alles wat ik moet doen. Ja. Dus, en zodoende zijn we begonnen met een gezinshuis. Als je dan over je man hebt en je zegt van, hij doet alles voor je, hij is achter jou. Nou, even kijken, wie hebben we nog meer hier? Oh nee! Oh! Ja, dat had je niet verwacht, hè? Oh, wacht maar. Goedenavond, Edwin. Goedenavond. Goedenavond. Bedankt dat je ook deel wou zijn van jouw vrouw zijn verhaal. Ja, zeker. Voor ons dan, want je bent al deel van haar verhaal. Ja, klopt. Edwin, Oh, zo leuk. Ik vertelde al dat jullie samen deze gezinshuis runnen. En zo was vrouw moet aan het vertellen van wat je voor haar betekent. Ja. Maar vanavond gaat het ook een beetje om haar. Dus aan jou eventjes wat zij voor jou betekent. Wat zij voor mij betekent? Nou, als allereerst is er natuurlijk de liefde van mijn leven. Ja, gewoon perfect gewoon. Alles, ze weet alles van mij. Ze is er altijd, ze doet alles voor iedereen, ook voor mij. Ze zorgt voor me, ze zorgt voor iedereen. Dus ja, de liefde van mijn leven, mijn soulmate zeg maar.
Ja. Wie kwam uiteindelijk met het idee van een gasthuis beginnen dan? Hoe kwam dat? Was je dan meteen zoiets van, dit wil ik ook, Edwin? Nee, niet meteen natuurlijk. Het was natuurlijk haar idee. Ze hebben altijd dit soort ideeën. Maar goed, ik ben ook opgevoed van als je iets goed hebt, dan kan je dat ook delen. Toen ze met het idee kwamen, hebben we natuurlijk lang over gesproken. Hoe we dat gingen doen, wanneer we dat gingen doen. Toen ben ik natuurlijk akkoord gegaan. Was zoals zei, we zijn begonnen met 1 kindje, 4 bascule. En zodoende is dat uitgegroeid naar uiteindelijk 4. Omdat het gewoon mooi en leuk werk is. En als je dan Vooral ruimte mooi hebt en werk. tijd, Ja. dan nemen we er steeds 1 bij. En zo zijn we aan het 4 gekomen. Tot nu toe. Ja. En als ons huis nog groter was, dan hadden we er nog meer gehad. Ja. Nou is dat zo dat Tarimara daarmee opgegroeid is. Met meerdere mensen of meerdere kinderen in huis. In het begin vond ze het eigenlijk niet leuk, maar later is ze zelf ook dan gaan doen. Dan vraag ik me af, hoe is het dan voor jou? Want ik bedoel, je hebt niet alleen maar je eigen 4 kinderen, je eigen kinderen, 4 kinderen dan, maar ook andere kinderen erbij die je dan voor zou moeten gaan zorgen. En daarvoor een papa bent voor zoveel kinderen. Ja, dat is leuk en mooi. En je groeit er eigenlijk in mee. Hè? Want zoals ik al zei, we zijn met 1 begonnen. Dus ja, je gaat je steeds breder oriënteren erin. En het gaat steeds makkelijker. En dan neem je er eentje bij. En dan ga je nog meer... dus eigenlijk is dat vanzelf gegroeid, zeg maar. Ja. Want jullie zijn 1 gezin. Het zijn niet zo van, oké, die kinderen zijn in het door de week en dan het weekend. Het is gewoon jullie kinderen in principe. Ja. Jullie hebben gewoon nog 4 kinderen erbij. Ja, klopt. We hebben 8 kinderen, zeg maar. Dus en dus, in principe is er geen onderscheid tussen onze eigen kinderen en onze gastkinderen, om het zo maar te zeggen. Klopt. Ja. Klopt. En ja, is het wel voor jullie dan... want Talimara zei iets dat ik wel terug op komen. Talimara zei, mijn moeder deed zoveel en ik vond het niet leuk. En dan denk ik van, oké, maar nou zeg jij ook van, oké, ik doe bijna hetzelfde. Maar ik denk dat je dan ook oplettend bent van, dat ook niet jouw kinderen nu gaan zeggen van, mama, maar ik vind het niet leuk. Omdat je dan zo bezig bent. Ja, dat houden we heel goed in de gaten hoor. We praten heel veel met ze, we hebben het er heel veel over, wat hun ervan vinden en dat soort dingen allemaal. En we hebben natuurlijk ook onze vrije tijd die we dan extra in onze eigen kinderen besteden. En dat vinden ze ook heel erg prettig. Maar de andere kinderen erbij vinden ze ook heel erg prettig. Dus tot nu toe gaat alles nog heel goed. En we hebben het er heel vaak over. Dus, en ze mogen ook zelf aangeven wat hun ervan vinden. En tot hoe ver we kunnen gaan, om het zo maar even te zeggen. Ja. Nou is jouw vrouw aan Edwin best een uitsprekende vrouw. Ik bedoel, zij zegt wat ze vindt. En zij is best ook bekend. Veel mensen kennen, ze organiseert feesten. Dus je moet haar af en toe wel een beetje missen. In sommige gevallen. Maar hoe is dat dan uiteindelijk ook voor je? Want ik was benieuwd, want soms heb je dan uiteindelijk een partner die dan uiteindelijk iets meer voorgaat in heel veel dingen. Maar wat veel mensen niet weten is dat zo'n partner ook een stabiele man moet hebben. Zeker. Anders lukt het helemaal niet. Dus ze gaf het zelf ook aan. Nee. Maar hoe is dat dan voor jou dan? Om zo'n ondernemende vrouw te hebben? Het is altijd spannend en leuk wat er weer gaat komen. Nee hoor, maar wij praten heel veel over de dingen die gaan gebeuren en die we nog willen gaan doen. Ja, oké. Dus we zijn altijd binnenkort voorbereid. Tuurlijk, zodra ze de deur uit gaat, mis ik er al. Ondanks dat we 24/7 bij elkaar zijn. Ja. Heel erg blij dat ze weer thuis is. Maar dat gaat eigenlijk vanzelf. Ja. Wauw, jullie zijn echt een power couple hoor. Zeker. Als ik dit zie en ik heb wel eens filmpjes gezien dat je samen met haar aan het dansen bent. En je doet gewoon zo fijn mee, Edwin. Ja. Ik ben geen danser, maar zij laat me dansen. Okay. Lang zijn jullie al getrouwd? Sorry? Want ik hoorde dat jullie gewoon elkaars collega waren in het... klopt dat? Ja, dat klopt. Ik was haar mentor, zeg maar, in de gevangenis.
Heb je goed gedaan. Jazeker, jazeker. Heel goed ingewerkt. Nee. Oké. Hey Edwin, bedankt dat je even wil komen om even je Ja, bal graag in gedaan. het rondje te zetten. Leuk om Talimara een keer te verrassen zo. Ja. Ja, wacht maar. Als je boven bent, wacht maar. Nee, maar vandaag mag je hem extra dan wat liefde heeft, Talimara. Sowieso, dat komt helemaal goed. Dat komt Vandaag is helemaal niet goed. morgen, Talimara. Dat wist je helemaal niet. Nee, echt niet. En normaal gesproken zie ik alles aan hem, want hij kan echt niet liegen. Maar ik had het echt niet doen. Maar ik had het ook druk, hè. Ik had het heel druk vandaag. Dus vandaar dat ik daardoor denk ik niet echt door had. Dat het was. Nee, maar Maar heeft hij heel goed gedaan. Ik vond het leuk, want toen je zei van ik ga op de computer, ik dacht van, oh nee. Ik hoop niet. Ik hoop niet dat je de e-mail open gaat maken, want dan zie je dat en denk van, Nee, heb ik niet gedaan. Nee. Maar ik wou jullie dit meegeven, Edwin, voordat je weggaat. Ik vind het heel knap en ik denk dat heel veel mensen van jullie dit kunnen meenemen en leren. Want het is niet makkelijk om kinderen van jouw eigen kinderen hebben en ook kinderen van dezelfde leeftijd samen opvoeden. Want je hebt jouw eigen kinderen, die hebben hun eigen karakter. En je hebt dan jouw andere kinderen die je dan ook aan het opvoeden zijn. En dat is niet een makkelijke taak. Dus ik wil jullie echt een compliment geven voor wat jullie doen. En de eenheid die er is tussen jullie, want ik ken het. Want je herkent het als je dat ook hebt. Ik heb ook zo'n man die mij achter alle steun en één zijn. En wij doen alles samen. Dus ik wil jullie echt een compliment geven. En alle zegen dat het goed gaat met alles wat jullie doen. Want jullie doen het goed. Echt een power. Dankjewel. Ja. Dankjewel. Edwin, dankjewel. Edwin, dankjewel. Ja, graag gedaan. Fijne avond. Fijne avond. Doei, hetzelfde. Dank je. Wauw. Mooi. Jullie hebben me echt. En ik ben ook zo te sentimenteel iemand, want ik huil heel snel. Maar het is, nee, mijn man, echt zonder hem, dat had ik heel veel niet gekund. Ja. Want ik ben de ondernemende, diegene die echt altijd, echt de hele dag heen en weer ben. En hij staat daar gewoon echt helemaal achter me. En hij steunt me, maar hij is ook echt, ik ben hem zo dankbaar. Ja. En wat jullie net zeiden, die werk van gezinshuis, het is een gigantische dankbaar werk. Maar mensen kunnen zich niet voorstellen hoe zwaar het is. Dus, Want we hebben kinderen met alleen maar problemen, die depressief is. Ja. En 3 jaar geleden, even kijken, 2017, dat is dus nu 4 jaar geleden, stond ik echt op het punt dat ik zei, ik doe het niet meer, ik stop ermee. Want je moet beseffen dat we kinderen krijgen die depressief zijn. Die hebben zo'n grote bagage mee. En een van hun, een van hun die heeft ook zelfmoord gepleegd. Wow. En op dat moment Wow. was het voor mij echt, weet je, sorry, fuck it, ik doe het niet meer. Want ik weet dat er misschien meer zouden zijn. En het is iets onbeschrijfelijk als moeder om een kind te verliezen. En kan je je voorstellen, het is mijn eigen kind. Ja. En je bent de enige in heel Nederland die de politie weet te vinden om te vertellen dat je kind dood is. Want er staat geen andere familie bekend, behalve wij. Dus op dat moment dacht ik echt van, nee, ik doe het echt niet meer. Ik vind het nog steeds moeilijk. Ja. Dus het is nu net 4 jaar geleden, 13 oktober 2017, dat hij zelfmoord had gepleegd. En het is iets, echt, je kan echt niet, het is niet te beseffen, echt niet. Maar wist je wel dat hij depressief was? Wist je wel dat Ja. Hij kwam bij ons, hij woonde bij een collega, die het al tientallen jaren deed. Maar mijn collega die stopte ermee. En mijn collega die had alles op alles gezet, want ze zei van, ik wil hem bij Talimara en Edwin hebben. En toen heeft mijn oudste zoon gezegd van, mama,
ik ga wel uit mijn kamer, want hij had een grote kamer, 25 vierkante meter. En gezegd, oké, we gaan van zijn kamer 2 kamers maken, waardoor we dus een extra kind konden opnemen. En hij komt bij ons binnen en dan zei hij al van, nee, ik wil niet meer leven, bla bla bla. En ik dacht van, weet je, wacht maar. Als je hier even bent geweest, geloof me, you wanna live. En gaandeweg zei we, oké, het gebeurt niet. En 2017 januari, 31 januari 2017, voelde ik, want dat is onze vaak, we moeten de hele tijd observeren. Ja, Voor kleine dingetjes. Ja. En toen had ik zoiets van, iets is anders. En ik bleef met hem appen, zei van, oké, weet je, het is iets aan de hand. Dus we hebben dus kunnen voorkomen dat hij dus voor de trein sprong. En toen ben ik met hem in gesprek gegaan, huilend, want ik kan het niet inhouden. En toen keek hij me aan en zei tegen mij, Talimara, het doet me heel wat dat u nu huilt, want ik weet niet, ik kan niet geloven dat u van mij zou kunnen houden, terwijl mijn familie dat niet doet. Ja. En toen stond ik open, want ik dacht altijd, mensen die zelfmoord plegen zijn egoïsten. Ja. Maar toen stond ik open, ik zei tegen hem, vertel me, weet je, ik sta nu helemaal open voor, ik heb geen oordeel, helemaal niks. Vertel me, waarom wil je niet meer leven? En aan het einde, en toen ik zei, God vergeef me, ik had hem bijna mijn zegen gegeven van, ik snap het. Ik snap het. En toen heb ik hem gezegd, je kan er niet bij ons blijven. Want we hebben nog 6 kinderen toen de tijd. Ik zei, want hij gaf aan, hij weet niet wanneer het gebeurt. Want het gebeurt hem. Ik zei, dus het kan ook in huis gebeuren, maar dan zijn de andere kinderen ook getraumatiseerd. Dus dat kunnen we niet toelaten. Ja. Maar wel dat we zorgen dat hij goed terechtkomt en dat we bij hem betrokken blijven. En dan kwam hij ook 12 oktober, want hij kwam 3-4 keer per week langs. Want ik regelde alles nog voor hem. Ik deed eigenlijk letterlijk alles voor hem. Hij kwam 12 oktober en hij bleef maar en hij bleef maar. En normaal, weet je, hij bleef en hij wou niet weg. Ja. En toen had ik al zoiets van, nou, hij is vrolijk vandaag, maar ik zag niks in principe. Geen sein, geen tekens. Ja. En na 13 oktober had hij dus zelfmoord gepleegd. Dus dat was zijn manier om van ons afscheid te nemen. Ja. Wow. Heftig. Heftig. En toen dacht ik, ik ga wel door. Want we hebben in totaal nu 8 kinderen gehad. En alleen hij heeft het niet gered. En de rest doen het allemaal goed. Allemaal, ook diegenen die weg zijn, die doen nog steeds hartstikke goed. En ze zijn nog steeds onze kinderen. We hebben nog steeds contact met ze, een paar keer per week zelf. Ja. Dus daarvoor blijf ik het doen. Ook al is het echt heel moeilijk. Ja. Ja. Nou ben je vorig jaar, volgens mij was het vorig jaar, ben je naar Curaçao geweest. Ik heb je op verschillende... Nee, dit jaar. Dit Dit Ja, jaar. ja? Oh, het is Ja. dit jaar zelf. Ja. Oh, dit jaar naar Curaçao geweest. Ik heb je op verschillende platforms gezien. Omdat je een idee hebt om op Curaçao iets te gaan doen. Ja. Vertel me Klopt. eens even. Ja, hetzelfde wat wij nu doen, gezinshuis. Want weet je wat het is? Ik geloof letterlijk niet in groepen. Dat is een soort internaatgroepen wat ze hier in Nederland hebben. De kinderen worden alleen maar erger. En dat is dus uit ervaring. Dat denk ik niet. Het is echt zo. De kinderen gaan alleen maar achteruit. Want als je daar bent, moet je gaan wediveren. Dan moet je gaan bewijzen. Je moet dus, als de ene stoer doet, moet je nog stoerder doen. Als de ene rookt, ga jij dus aan de drugs, bij zo'n spreken. Als degene drugs gebruikt, ga je het verkopen. Dus het is steeds kijken wie het te stoerder is. En de kinderen die worden dus alleen maar slechter. En ik geloof dus heilig in de gezinshuizen. En dat we heel veel capabele mensen hebben op Curaçao die dit ook kunnen. Ja. Om de kinderen een thuis te geven, maar wel natuurlijk met de nodige achtergrond qua opleidingen en dergelijke. Ja. Dat de kinderen dan wel, want de kinderen komen eenmaal bij jou binnen. Ze hebben geen vertrouwen in jou. Ze hebben geen vertrouwen in het systeem. Want ze zijn al 4-5 keer al weggestuurd. Ja. Dus ze hebben geen vertrouwen meer in. Dus 1,5 jaar lang vechten we met die kinderen soms letterlijk dat we fysiek geweld moeten gebruiken. Maar die kinderen gaan alles uit de kast halen om te kijken hoe ver je gaat en wanneer je ze ook wegstuurt. Ja. En wij houden vol. Ja. Want Ja. we zijn niet bang. Want ik heb met letterlijk echte criminelen gevochten. Dus jullie zijn echt niks. Dus ik ben niet bang voor de agressie. Ik ben niet bang voor een verbaal agressie. Niks.
Maar ze moeten jou gaan vertrouwen. Mhm. En eenmaal die vertrouwen, dan zie je hoe snel ze de stappen maken. En dat ze gewoon echt, je ziet ze gewoon groeien naar een gezonde, goede toekomst. En dan krijg je gewoon de power, je krijgt de kracht, je krijgt alles om het voor te zetten. En ik weet zeker, op Curaçao hebben we zoveel van die kinderen Ja. Ja, die zeker. dat nodig hebben. En ik weet zeker dat we capabele mensen hebben op Curaçao die dit ook kunnen. En Ja. dat wil ik dus op Curaçao introduceren. Maar het moet wel bekostigd worden vanuit de regering. Want anders is het niet te betalen. Dus dat wil ik heel graag. Ja. En ik ben ervan overtuigd dat het me zal lukken ook. Ja. Ik vind het mooi. We hebben een paar maanden geleden ook Somara Henrique ook in ons programma gehad. Ja? Die ook al op Curaçao bezig is. Die heeft zelf een gezinshuis op Curaçao al, Genesis, en ook daar bezig is. Dus misschien is het heel fijn om jullie misschien in contact te brengen met elkaar. Ja. Ja, zeker. Zeker. Ja, Ja. maar jullie doen kinderen. Van Ja? tot 18 doen jullie? Van 8 tot en met, in Nederland is het tot 23 volgens de wet. Dus Oké. tot en met 23 eigenlijk. Oké, maar Shomara zijn gezinshuis is gericht op Voor jonge moeders. Jonge moeders, ja. Jonge moeders, ja. Jonge Volgens mij weet ik wie dat is. Volgens mij weet ik wel wie zij is. Ja, zij Dat is deed in ze ook in Nederland. Ze deed het ook in Nederland. Amsterdam. Ja, Ja, Ja. ja, klopt. en ze heeft op Curaçao nu 1 huis. En er komen nog meer huizen. Maar dat is dan Ja. ook voor jonge moeders. Maar ik denk in dit is het ook... Weet je? Hey, samen kunnen we veel meer bereiken dan alleen. Sowieso. Dus ik sta er zeker open voor. En volgens mij heb ik zelf haar nummer. Van Ja, Nederland in ieder geval. Ze zegt net iets, want ze zei van ik ga contact opnemen. Ik ga Zo zeker... zegt dat wel. Oké. Nou, dat doen we. Ja. Nou, dat is al geregeld. Super. Ja, Nou, dat gaan we doen. Ik kijk er echt naar uit. ja. Ja. Nou ja, nou heb je nog wat. We gaan verder, want je hebt nog music. Music is my first love. Dat is Music, my first love. Music my first love heb je dan uiteindelijk ook gehad. En het is Hele leuke de eerste, hoe noem je dat? Seizoen is geweest. Het eerste seizoen is geweest. Ja. Ja. En nu komt het tweede seizoen. Hoe kom je daar weer bij om iets daar mee te gaan doen, Talimara? Ik moet zeggen, dat was niet helemaal mijn idee. Het kwam, ik had Talimara Pride, dat ik dus artiesten manage en dergelijke. En ik had in augustus vorig jaar, had ik 2 artiesten gelanceerd. Via RTV 7 ook, wat live uitgezonden. Ja. En toen werd ik benaderd door Giovanni Jonas van Talimara. Ik heb een idee voor een programma. Kan ik je daarover bellen, in contact komen? En toen gaf hij aan een muziekprogramma. En toen zei ik tegen hem van, nou, oké, vind je het ook goed dat niet alleen dat ik het presenteer, maar dat ik meedenk voor een programma. En toen zijn we samen dus het hele concept samen bedacht. En dat ik het ook zelf mocht presenteren. Dat was voor mij een droom. Want ja, als je alleen maar meedeed met niet-verkiezingen en dergelijke. Televisie, ja. Dus is mijn ding. Dus dat vond ik echt geweldig. Alleen het tweede seizoen laat even op zich wachten. Maar dat is puur qua sponsors en dergelijke. Want ja, wij streven ernaar om een betere programma te maken. Want de eerste was een soort pilot. Dus als we met het tweede seizoen komen, moet het alleen maar beter zijn. Dus dan moeten we meer sponsors hebben. Het kost geld. En daarvoor heeft Giovanni en ik alles zelf betaald. Dus nu hebben we sponsors nodig, zodat wij ook het tweede seizoen kunnen realiseren. Oké. En dat stukje wat je zei, ook Talimara, over Talimara Sprite. Vertel ons iets meer over Talimara Sprite, want volgens mij is die nu ook een beetje actief. Ja, Talimara Sprite is eigenlijk een platform voor iedereen. Jong, oud, bekend, nieuwkomer, het maakt niet uit. Ik wil hun gewoon de platform geven om zich te presenteren, om op te treden. Maar ik manage ook Antilliaanse artiesten. Of artiesten in het algemeen, niet nog wel Antillianen. Maar het maakt niet uit als je al aan bezig bent of net begonnen bent.
Als je de laatste setje nodig hebt, iemand die in jou gelooft en met jou kan meedenken en doen, daar ben ik voor. Nu heb ik er 2, 3 eigenlijk, een 4e onderweg, die ik ga managen. En dat is het muziek maken, muziek produceren, uitbrengen, videoclips. En dat vind ik ook leuk om te doen. Ik mocht zelf ook eentje meeschrijven en meeproduceren. En binnenkort heb ik ook mijn eigen opnamestudio, die ook komt. Dus dan hoef ik dat niet meer uit te besteden, dat mijn artiesten ergens anders hun nummers moeten opnemen. Maar dat hebben we allemaal zelf in huis. Oké, maar dat doe jij ook zelf? Of de Dat opnames? doe ik Dus, ik doe dat managen en dergelijke, zeg maar. Ik ben wel de manager, dus dat ik optredens zoek, hun nieuwe nummers laat maken. Ik zoek de producers, ik zoek fotografen. Dus ik doe alles eromheen, zodat ze dus tot het eindproductie kunnen komen. Daar zorg ik voor. Dus dat is wat ik doe, Oké. samen met de artiesten. Waar haal je die tijd vandaan? Ik bedoel, even wat, time out. Tijd kan je maken. Je hebt een gezinshuis met 8 Ja. kinderen. Ja. En nog heb je dan uiteindelijk dus Mijn stichting. Ik heb een gastouderbureau en ik heb Talimara Spreid. Ja, maar weet je, het is wat ik zei. Kijk, het is met heel veel structuur, heel veel plannen. En vandaar dat ik vervelend ben, of vele mensen vinden mij vervelend. Want als ik je zeg 2 uur, is ook 2 uur. Ja. Maar in dit geval is mijn tijd echt heel veel waard. Want die tijd wat ik maak... Eigenlijk. Ja. Eigenlijk, maar veel mensen hebben ik vind zelf respectloos, meen ik serieus. Als je ergens te laat komt, dan hou je geen rekening met de ander. Je denkt aan jezelf. En je respecteert de ander, de tijd, de moeite moet je respecteren en gewoon aan de tijd houden. Dus ik ben echt van de tijd, want ik werk echt met tijd. Want alles staat heel strak ingepland, zodat ik alles kan doen. Ja. Maar ik neem aan ook dat niet alles actief is. Want bijvoorbeeld Talimara Spreid misschien is niet altijd bezig of hebt niet altijd... Talimara Spreid is altijd bezig, want achter de schermen zijn we altijd bezig met nieuwe artiesten, nieuwe nummers maken, al die dingen. Dus Talimara Spreid is altijd actief. De gastouderbureau is altijd actief. De stichting, dat is een beetje ja-nee, want het ligt aan onze financiële middelen. Ja. Dus we willen veel meer gezinnen kunnen helpen. Maar helaas is dat niet zo, want ik ben de enige financierder van mijn stichting. Ja. Dus in principe werk ik overal en het geld stop ik weer in mijn stichting. Ja. Dus dat is, dus als ik meer, vandaar dat ik met die dansmarathon ook meedeed. Want ja, het is makkelijk 100.000 euro winnen. Ja. Maar helaas, want dat was inderdaad een boost geweest om veel meer gezinnen te kunnen helpen vanuit onze stichting. En het hulp die jullie willen aanbieden vanuit de stichting aan de gezinnen is in hoeverre of hoe geven jullie dan die ondersteuning? Wat wij doen is bijvoorbeeld organiseren workshops voor ouders, voor de kinderen. En het is heel veel verschillende thema's. Ja. We hebben ook koffieuurtjes, dat de ouders of moeders, vaders gewoon met elkaar kunnen zitten. Een luisterend oor, dat bieden we ook. Maar daarnaast bieden we ook vooral de ondersteuning binnen het gezin. Want soms gaat het echt voor kleine dingetjes, tip wat je kan geven aan een ouder. Ja. Om hem niet te laten escaleren. Zodat de ouder denkt van, hé, ik ben niet slecht bezig. Ik moet het alleen maar anders doen. Ja. En wij willen juist voorkomen ook dat de kinderen uit huis geplaatst worden. Want elk kind verdient om bij hun eigen ouders op te groeien. Zeker. En dan bestaat gezinshuis niet meer. Maar dan is het zo. Want ik heb liever dat kinderen bij hun eigen ouders opgroeien. Ja. Dus daar staan we voor. Maar ook voor ouders die eigenlijk, ik heb ook heel veel drop-outs, kinderen niet weten in het onderwijs, wat moeten ze kiezen, welke kant ze op moeten. En als de ouders ook niet weten wat een opleiding inhoudt, of ook de taal niet beheersen, gaan we dat allemaal doen met die jongeren. We gaan mee naar school. We gaan die ouders dan ook uitleggen wat het inhoudt, wat het belangrijk is. En het financiële gedeelte wat we de steun bieden is, en daar staan we voor, worden wie je wilt zijn. En niet wie je moet zijn. Want dat weten we zelf. Een opleiding kost geld. En als je de middelen niet hebt, kies je de opleiding die je ouders kan betalen. En niet wat je daadwerkelijk wil.
Ja. En daar bieden we ook bijvoorbeeld de ouders daar ook de financiële steun in, zodat die kinderen dus hun talenten niet moeten laten varen, omdat de ouders de financiële middelen niet hebben. Ja, En ik vind het prachtig. hoe komen die kinderen dan bij jou uiteindelijk aan, Salimara? Wij hebben dus gewoon flyers op scholen, buurtcentrums en dergelijke. En die delen we gewoon uit, want je kan ze niet afdwingen natuurlijk. Ja, Dus ja. ze moeten ze zich wel aanmelden. En dat zei ik ook toen ik uitviel van de dansmarathon. Het doet me pijn, omdat mijn droom is om veel meer gezinnen te kunnen helpen. Maar ik heb geld nodig daarvoor. Ja. Om veel meer gezinnen te kunnen helpen. Want ik kan wel advies geven, want dat doe ik gratis. Want dat is mijn eigen expertise. Maar ik heb ook een netwerk van hulpverleners die dat ook gratis inzetten. Maar om daadwerkelijk de financiële steun te kunnen geven, heb ik gewoon geld nodig. Ja. Maar is het zo dat je afgelopen Dus, jaren ook niet met sponsoren hebt kunnen werken dan? Mensen die bijvoorbeeld wel dat geld willen insteken in zulke projecten? Nee, dat is niet gebeurd. Wat we wel hebben gedaan 2 jaar terug, dat was een veiling. Waardoor dus ondernemers hebben benaderd van, willen jullie diensten iets verkopen of ja, aan ons geven, dan kunnen we die maar veilen. En daar hadden we wel een bedrag van, denk ik, iets van 7.000, 8.000 euro binnengehaald. Dat we toch weer een postje verder konden. Oké. Ja. Maar voor de rest, met die gezinnen, we hebben nu ongeveer 12 gezinnen. En ja, die bekostig ik nog steeds, dat financiële gedeelte. Mijn zussen bijvoorbeeld, ze hebben allemaal expertise, want ze zijn allemaal gestudeerd in de richting van hulpverlener in de zorg, jeugd. Dus die doen wat ze kunnen, waardoor we dus inderdaad geen geld hoeven uit te geven als het niet nodig is. Ja, Ja, dat is mooi hoor. echt mooi werk, Talimara. Hey, we komen richting ons einde van onze Ja, met jou. Viel het er mee of viel het er tegen? hartstikke tegen. Ik voel het hartstikke mee. Je gaat Want ja, ik hou van praten. Ik kan uren praten. Maar het is altijd wel spannend. Het is wel altijd wel spannend. Maar ik vond het heel erg meevallen. En ik vond het heel fijn dat ik eventjes inderdaad, dat de mensen ook meer te weten zijn gekomen wie Talimara is. Ja. Want ze zien Talimara bij de Comeback Feest of op Facebook. Maar ik ben veel meer dan dat. Ja. Dus ik vond het wel fijn dat het even wel podium heb gekregen om te laten zien. En dat is toch niet alles, maar wel in grotendeel wel wie Talimara is. Mooi. Ja, nou kun je zeggen van oké, dat je benoemde dat. Een van de dromen was om die 100.000 euro te winnen om dat in te steken. Nou doe je best veel. Maar zijn er nog dingen dat je zegt van nou, dat zou ik ook nog willen doen? Een grotere huis, dat ik meer kinderen kan opvangen. En wat ik zei ook, dat ik gezinshuis, dat soort dingen kan opzetten, ook op Curaçao. En uiteindelijk zelf ook te verhuizen naar Curaçao. Oh, dus je wilt terug? Ja. Nou, dat was toen ik mijn man leerde kennen. Ik had er gezegd, dus 3 dingen. Maar onze kinderen worden opgevoed katholiek. Ik ga ooit terug naar Curaçao. En, dus dan moet je mee willen. En ik wil geheel, compleet en letterlijk mezelf zijn. Want dat kon niet in mijn vorige relatie. Dus als ik niet mezelf kan zijn, en dat betekent alle leuke, minder leuke, gekke, mooie, lelijke, wat dan ook, alle Talimara moet je dus kunnen accepteren. Want anders is het een no-go. Wauw. Dus het idee om te gaan werken of te gaan wonen op Curaçao is altijd geweest. Want mijn man die staat ook, hij had al daar gezeten als het aan hem lag. Ja. Ja, Nou, dat is mooi. Dan zijn er voordat we ons interview afsluiten, dan zijn er genoeg vrouwen die luisteren en genoeg vrouwen die dit zullen luisteren, die gestruggeld hebben, die geworsteld hebben of die aan het struggle zijn. En die horen jouw verhaal en denken van wauw, nou dat wisten ze niet. Maar omdat ze dan uiteindelijk jou kennen van wat je net benoemt. Wat zou je tegen die vrouwen, meiden zeggen op dit moment die dan uiteindelijk zoiets hebben van ja, weet je, ik heb het toch moeilijk met mezelf. Ik heb dingen meegemaakt en ik weet het even niet. Dat wij allemaal wel eens dingen doen of meemaken die niet leuk of goed zijn. Maar dat is een proces en dat hoort erbij.
Ja. Het hoort erbij. En never regret. Je moet nooit spijt hebben van niks wat je in je leven hebt gedaan. Want dat zorgt ervoor ook dat je wordt wie je wil worden. En Ja. alles wat ik heb meegemaakt heeft gezorgd dat ik de sterke vrouw ben wat ik nu ben. En Ja. ik heb nergens spijt van. En ik heb heel veel dingen gedaan. Maar ik heb nergens spijt van. Want daardoor heb ik geleerd. En Ja. never give up. Dan zeg niet, ik ben al 50. Nee, never give up. Het komt goed, zolang jij erachter staat. En vooral, ga op zoek naar jezelf. Want dat is wat mij geholpen heeft. Ja. Ga op zoek wie je zelf bent. Ja. Niet wie een ander wil zien. Niet wat een ander wil. Nee, wie je zelf wil zijn. Zoek naar die persoon. En doe er alles voor. En neem geen genoegen met minder. Never, nooit niet. Op je werk niet, met je partner niet. In je familie niet. Niks niet. Ja. Altijd jezelf zijn. Wauw, Talimara, top. En zoals we altijd Ja. zeggen tegen al onze gasten in ons programma, de Shiny Light. Vandaag was jij de licht. En je bent een licht voor veel. En nou dat ik jouw verhaal heb mogen horen, dan heb ik, dan raakt gewoon. Dan raakt gewoon. En ik wil tegen jou zeggen, Talimara, bedankt voor al die tijd dat je ingestoken hebt in al die kinderen, je eigen kinderen, voor al die mensen die je altijd toespreekt. En dat je uiteindelijk datgene wat je moeder begonnen is, dat je dat door Voorzet. Ja. En dat, En niet omdat mijn moeder dat deed, maar omdat ik Nee. het zelf voel. ja, Ja, ja. je doet het voor zelf. jezelf. Je doet Ja. het voor jezelf, maar Ja. datgene wat ze deed was niet voor niks. Want ze heeft het toch uiteindelijk ook niet gedaan dat je toch verder mee bent gegaan. Dus Exact, exact. Ik Nou, ik wil jullie ook bedanken ja, echt waar. voor de mogelijkheid. Echt heel fijn. Echt heel fijn. Dus dank jullie daarvoor. En de mensen die kijken, moet ik toch even zeggen, de feesten van aankomend weekend gaat gewoon door. Ja. Dus willen jullie nog reserveren? App me, bel me, zoek me op Facebook. Ik ben te vinden, want de feesten gaan gewoon door. Los Barones de Curaçao zijn onderweg naar Nederland voor jullie. En para momento, dus de fiesta vai estar Jing Weekend aqui. 5 e 6 de november. Aha. 5 de november tá na Den Haag. Kota VIP party, Black and White Diamond Party, specialmente para todos os fãs para Doshing Henderson e Santana um trato total. E dia de 6 tá fiesta a todos tá combinação com sucesso e DJ Ash. E 6 tá na Sunrise Rotterdam. E se tá fiesta também para todos sobre a gente que diz que vem baila e se ligas rato. Dus nog te wachten, Bosso. Ja, app me, bel me. En waar kunnen mensen kaarten vinden? Ze kunnen kaarten bestellen bij mij. Oké. Sekami. Via die PB, kuta Facebook, kuta Talimara. Of via telefoonnummer 06 12 44 93 35. En dan aan Tanyami. Dan por hasina reservação e pago de Nankati para dia 5 e dia 6 de novembro. Oké. Está com nossa fiesta, Los Barones de Curaçao, tá, Ponte Martes, Ashley Roy, Kenneth Hoy e mi fan de meu coração, Boy Today. Oh, boy, dat moet je meteen. Zie, zie, Oké. boven. Natuurlijk! fans. Sim. Ja, tremendo. Loti Hopi en de su fans. Nós que vemos número 6, né? Talimara, me tapone un number. Sim, 06 12 44 93 35. Talimara 06 244 93 35. Ya. Tanto manera de animar a Visa, vos han por subir a su Facebook, mandele un persoonsbericht, un privébericht. Santa ya tu información para que fiesta en die weekend aquí. Wow. Yes. Hey Talimara, hartstikke bedankt. Dankjewel. Jullie bedankt. Ook dankjewel aan je lieve man en ook aan je zus. Ja, en mijn zusje. Ja, En ja. dat jullie ook waren. Die hebben de avond een complete avond van gemaakt. En wij wensen je alle beste. Als wij Dank jullie wel. iets voor jou kunnen betekenen, shine a light. Als je een artiest hebt die dan ook in een licht gezet moet worden, laat ons weten. Want Is goed. vooral voor die mensen die dan iets terug doen in de maatschappij, voor anderen,
vinden we belangrijk om te laten zien. Er is Ja. genoeg dingen op Oké. Facebook die ik zeg van, ja, waarom kijken mensen überhaupt Genoeg, geen negatieve dingen. Er zijn zoveel leuke en positieve Ja. dingen die gebeuren. Klopt. Ja, En we leven nu, we moeten genieten en het beste van maken. ja, oké. Talimara, heel veel succes. Je weet, je is alle zegen in alles wat je doet. En ook voor je gezin, Dankjewel, dankjewel. jouw man en alles. En succes voor dit weekend ook. Bedankt. Nobody hopi, kansa burudia. Nee, esse tá para después. Preocupação para después. Oké. Hey, fijne avond, Talimara. Dankjewel, Dank schat. je, boa noite. Doei doei. Wauw, Wow, we zitten met Talimara. Dat Talimara, is mooi. Adelina, Boer. boer. Iedere keer als je iemand zijn verhaal hoort, Ja, dan is het mooi dat datgene wat die persoon meegemaakt heeft, haar of hem gewoon zo gemaakt is ja, is naar gevormd. die persoon die vandaag is. Ja. En vooral die verhalen die mensen hebben, vooral datgene waar mensen doorheen zijn geweest, is belangrijk te weten. Ja. She had the story. Ze heeft je zijn verhaal verteld. En ik hoop dat dat bemoedigend is voor jou om te zien, wat ze net ook zei, je komt af en toe moeilijke dingen tegen in je leven. Maar je moet er niet blijven zitten. Je moet dat gewoon meenemen, van groeien, iets anders van maken. En dat heeft Talimara zeker gedaan. Zeker weten. Ik vond het een indrukwekkend. Talimara zijn verhaal. Mooi. En ja, je weet dat ik sta altijd voor de true woman, de true history, de true jezelf. Ik hou daarvan om jezelf te zijn, om je echte verhaal te vertellen. Want jouw echte verhaal, die heeft altijd impact op één iemand. Ja. En dat is iets heel moois wat sommige mensen... Wij zijn opgevoed met, je hoeft je dingen niet te vertellen. Weet je, dat is een beetje een taboe. Maar ik heb mij laten leren dat dat niet de waarheid is. Dat is gewoon dat stukje van jou, wie je bent of wie je was, dat je heeft gevormd waar je naartoe bent of wat je allemaal hebt bereikt. En dat je die stukje kan meenemen om iemand anders te helpen in zijn situatie. Dus ik ben Talimara echt dankbaar voor deze avond. En ik hoop dat het één iemand die op dit moment in een situatie zit, die denkt van ik kom er niet uit, ik weet niet hoe ik eruit kom, dat alleen maar één persoon tenminste heeft bemoedigd om te zeggen van ik zet door. Ik ga door. Ik Nou, zet door. en lieve mensen, dat was het voor vanavond. Dit was de Shiny Light weer. Share. Delen, dat meer mensen dit programma gaan zien. Want ik weet zeker dat anderen dit zeker, wanneer ze dit zien, horen, zal bemoedigen. Fijne avond. Laten we zeggen tot volgende week. Ding in het programma The Shining Light. Fijne avond. Doei doei. Doeg!